Eerst even iets over de kunst tijdens de Wereldoorlog. In België, en bij mij weten enkel maar in België, ontstond een kunststroming die men animisme is gaan noemen. En in het animisme werd de onmiddellijke omgeving van de kunstenaar eigenlijk het onderwerp van zijn kunstwerken. Morgen konden deze personen er niet meer zijn, gedood, gedeporteerd, vermist, noem maar op. En daarom gingen kunstenaars portretten maken van hun dierbaren als een soort hommage aan hen die de dag erop uit het leven zouden kunnen verdwenen zijn. Het beeld ontstond nadat er enkele verschrikkelijke bombardementen op de stad Antwerpen uitgevoerd waren. De vrouw, eigenlijk de muze van elke mannelijke beeldhouwer, zit ingedoken, ingedoken is de titel van het werk, te wachten op de volgende bominslag. De beeldhouwer vreest haar morgen kwijt te zijn, weggerukt door onheil. Het beeld dat we vandaag inhuldigen is een kunstwerk uit het begin van de carrière van Lode Eikermans. Het is een klassiek en verstaanbaar beeld, een beeld waarvan je de uitleg niet goed gehoord hebt. Je voelt je eigen interpretatie in. Het ontstond uit een bestaansangst, maar had zeker niet de bedoeling om angst te etaleren of te promoten. Vieren is in feite dankzeggen en vandaag door dankzeggen aan een aantal mensen die dit vandaag allemaal mogelijk gemaakt hebben. Ik denk eerst en vooral dus aan de firma Impact voor de realisatie van deze prachtige wijk. Dan een woord van dank aan de technische dienst van de gemeente die het gerealiseerd heeft. Heel veel zaken hier, onder andere dit stuk waar wij hier op staan vandaag. De schokken van het kunstwerk is van ons eigen maat, van ons eigen personeel. Het heeft te maken voor mij ook met oorlog en vrede. Wel, ik zou graag hebben dat deze wijk, dat hier geen oorlog is, maar dat het een wijk mag zijn van vrede. Ik mag nu uitnodigen dat wij samen een keer wandelen en we gaan Katien volgen, die gaat voorgaan. Volgen wij gewoon een keer rond het park, een keer door gaan kijken en nadien is het de receptie. Dus maak er nog een fijne dag van. Dank u.